Ja, dat is redelijk spannend. We zijn hier aan het oefenen met de kransen. Ja, wij moeten de vlaggen hijsen op de Dam. Ik mag veteranen in rolstoelen naar hun plek duwen. We zijn aan het oefenen voor de herdenking op de Dam in Amsterdam voor 4 mei. Nou, ik vind het een hele grote eer en het is heel erg belangrijk vind ik dat we blijven herdenken. En ja, het is heel bijzonder om daar een klein deeltje van uit te maken. Is te doen? Ja, nu nog wel, maar als ik straks op de Dam sta, dan gaat het iets van 15 kilo worden. Dus dat lijkt me dan wel best wel zwaar. Nou, wij moeten onze vlag hijsen. Ze moeten eerst omhoog en dan half stok en dan op het einde nog een keer omhoog, toch? Ik weet het eigenlijk niet zo zeker. Nee. Je krijgt maar 1 keer de kans om dat te doen. Dus ja, het is wel iets heel speciaals. Dit is ook wel een hoogtepunt in wat je op scouting doet, denk ik. Ja, dat is een hele eer. De tips zijn vooral gekregen om echt synchroon te lopen. We beginnen met links, goed dragen, zo goed mogelijk rechtop, niet te scheef. Ja, vooral er zit een tramspoor midden over de Dam. Dus ja, daar kunnen wielen in blijven zitten. De krans zou kunnen vallen, maar we hebben net te horen gekregen dat dat niet zal gebeuren. Ik denk dat data nog echt aan iedereen doorvertellen. Ja, let's go, we gaan het gewoon doen, komt goed.